Ik ben Josephine van Renen en in het atelier doe ik een onderzoek naar beweging in verschillende ruimtes en de beperkingen of de vrijheden die dat geeft. En ik heb ter schelling heel lang rondgefietst op zoek naar de juiste zandkuil. Ik wil heel graag op zand en op beton. En dan op zoek naar een kuil waar je een gesprek mee aan kunt gaan. Een kuil die niet te hard schreeuwt, zodat je er niks meer kan doen. Maar één waar we ons thuis voelen. En op de NDSM ben ik op deze plek gekomen omdat het een soort raar tussenland was tussen verschillende plekken. Maar als je er op de goede plek voor gaat zitten, is het eigenlijk een super mooie plek die het hele landschap verbindt.